So van deze video wil ik merken even, of ik had een heel gemerkt, over nu de intro du vermerken. En da ist even wo wir schätze einen Sinn und bis morgen Sinn und eben deuten. Und wo wir uns beschäftigt haben und mal wo wir drauf wären. So, ja, lutschen gehen und hoffentlich finde je irgendwas entertaining, interessant und irgendwas, was je nicht gehört haben in das Video. This one has a nice harvest. Mine. Mommy, you dumped my bucket. Onto the Oi, ground. careful. What Mommy does is dig around a little bit so that to see if there's any more. Ja, laatst vangen we nog een paar, niet zo? Dus moet waschen. Groß hebben en steed weiden. Dit is de die we al have. En dit is de die we nog niet have. So, zit een beetje goed in gewassen. Maar we hadden bij ons van regen en bij ons niet. So. Dat is het kan. Zet er op, is zeer fijn. Voor we nu komen op 82, toen doen we nog een yard sale voor. Ja, vi ben ultmuch yard sale, opa. Alle han interessant att haft dementia om haft. Neft. Du en dalban, en du en dalban. Vad jag med vidare visa. Ja. En mucho haft det ankel hier alle span. Och från jorden är man typ gesammelt verschiedenestet. En das eine die haft det upp till andra på nicht, aber hier ist der Praschen ultmutchen. Alla hon haft det ankel hier. Moet zijn we waar een großhävers fing. Wie sagen die laats? Hier ist einer, aber das ist ein bisschen auch noch selbst, das was uns interessiert. Wie ist der? Så. En dus onkel zei, alles wat een prijs aan heeft, dat is nog een prijsvrij en die zijn nog afslee. Zo. Maar we zijn dus nog een andere ding, moet zijn wat we vergleichen. En du hast de uitmootje melk wees, en hier nog maar großhävers. Du nog maar. En I mean, das is 50 pesos, so nog see wat de sarajal worden or whatever, but that's cool. Dus hebben ze nog kleine rijfjes, niet zo? Oude großhävers, nieuwe großhävers. Ik weet niet, dat is een grassbag. Cool. En dan kunnen we er fan top holen, dat gros, en de heine dat geven. En du boven is heine met een gros slush. Oh, ja. 800. Looks way more. 500? 800. Of 800. Daar hing je gratere rijfen. I mean, dat lijkt weer een onderscheid meer. Aber das hat alle Hundengerätschaft haft das Onkel hier. Als er hier nog dal maar, I mean, schaffelen en alle Hunden. Sam is al goed oud. Aber I mean, ik al zei, hij zei dan, maar best vrij en we nog een wat goede prijs krijgen. En ik weet dat hier zit nog meer yard sales en hier alle Hunden zoodles en stuff like that. En alle Hunden haft de Onkel hier. Oh, nee. Maar alle Hunden haft ik hier. Oh, ik lief jou. Det var min mamma var nyskriven, en där du ook. Love it. En alle Hunden kan. Irgendwas haft das Onkel hier. Hier det hier alla visen. Alla Hunden. Zeon en Gerätschaft. En hier har jag nog en ganska section van wat druven er bij de zeeën en alle Hunden. Even ultmoche typewriters, Fleisch, Schneiders.
En hier wordt een arm gewöhnlich fijn. Maar nu groot. Wait, ik kan gewoon tiller. Plus van ik wel fascinating in tellen en dat Als de onkel doet zo. Hi. So niet echt de video meer, maar ik die laat zien wat ik wil meer. So, was nog hi zijn to de mensen? Hi, how are you? So, hij is hier sehr vriendelijk en allemaal right om helpen met wat allemaal in hier filmen dat. So, yeah. And I have here, I mean, dat doet niet het TV, so we houden ons in uitmotion. En ook tapes en alle handen. En heb je zeer veel alle handen. Ik wil zeggen, dat heb je mucho even. Voor 3000 pesos is dit uitmotion accordion. So, en lampen. En ice cream makers en butter churners. Oh, das ist mit 2. Die Sachen sind auch gut alt. Some wollen vielleicht ein bisschen 2 sein. So, man muss sich ein bisschen kijken, was einer interessiert, das ich wenigstens da. Und, habe hier ein bisschen enge Gangs, aber sie sind ja noch mucho Sachen auf der Onkel hier. Und alle Hunden habe ich hier ein komplett 22. Het is een komplett 22 naan voor crockpots. En ganz bij dat eng voor maar een kleine help in de bank, een stapler, een uitmootje naaimachine. Oh, de naaimachine is toch niet maar bij, het is best een dash. Zeekampen en alle honden teitig stuff. Like en Dial-Sachen auf der Onkel hier. Kijk je maar. Ja. Zum Abstromen, Dial-Stroms. Ook een dial voor een kerk. Near liquidoras and stuff like that. En onkel heeft hier een dial. En kijk je maar, wat smaakt het dit? So cute. And, I mean, 50 pesos, but again, ik zeg al. De onkel zei dat hij moest plus nu. Nu afslepen. Du weer nog allemaal afslepen gaan aan alles. So. Alle honden cute. Ah, enten. En een glokje. En. Oh, this is so adorable. Dat zit zo smak. Ik vind mij gleich aan zo alle honden wat de blauwtje is. Dat zit mij bijzonder smak. Ook wanneer ze dit is een billa, smakke billa en han met zijn uitmootje is allemaal billa. En oh, hier is een kleine kou. Wat is lopen dat to my guess sucker en wat nan. En hier nog een set. En is deels like wat meer om met neem. Dat is als ik er met genomen heb voor met neem wel. Hoe weer dat? Oh, deze. Deze zijn 45 pesos voor een toast en chartel of wat? Ik weet het zeker zijn opzaten. Ah, 24 pesos voor de chartel bezit. Aber, en, so, mir sitzen es allemaal zo schmacks is dat alle honden zo. Aber ja, en daarvoor zijn dit. En, ik weet op voor some vrees, der interessiert, this is our teitig sehr. En daar heb je niet gruwelijk veel, aber kijk je maar wat ik hier alles heb. Kontjes schieven, eine Kam, Deipe schieven, Platte schieven, seine schieven, die dick, wie zit instead of meistens blessens this, aber der hat auch eins instead. Das ist it mir fram, der hat nicht so leicht irgendwie sein. Der hat nicht bis ein, hier ist noch ein. Wenigstens wat de kraak sound is. En, aber ja, ich habe hier verschiedene sind alle sehr schmacke dingen. Some sehr oude dingen, some sehr schmacke dingen. En mir sind das eens dat oude stuff ook schmack. En, even kuffels hier so wat de Tom and Jerry on zag für saß tien zit me zo. Små, I guess, na 8 was or something. Let's see een andere doe je kijken, maar ja, saas puzzle, aha. En, so, alle handsmaker heeft de onkel hier.
En dit wird eine Stops für uns von dir. Und een zin und. En is dit op het onder de eng van dit shelf. En schniedbreder. En kitten dingen, maar groepes en dompgroepes en alle hon. En daar heeft de onkel hier. So hier zijn ze alle hon movies. En so wir wollen uns von der hier noch weiter mitnehmen. Verschiedene sind alle Hunden haben hier. Und auch andere, aber das sind seine VHS-Tapes. Der beste haben uns alle mitgenommen. Or meine Opinion. I mean, ich sag laatst, mir interessant, ich habe mir noch never angekickt, aber ich sag laatst, dass einer kann sich was eine Lade kaufen und sich ein Kit kaufen, um sich Movies abschneiden. Maar het gaat niet meer die. En dan kan je zich pakken als een laadje kopen voor wat weer. Ik zag op Amazon like $20 voor like 10. En dan kan je zich door die movies doen afsnijden wat aan wil. En Dragon Tales. Dat zijn van dragones. Met hier jong gleich zo zijn dragons en dinosaurs en zo en alle honden. En van Mickey Mouse. Donald Duck zijn geburtstagsparty. En sinds deze alle movies like zeer van ze ken je live als alle Nemo's en alle te kijken ze zeer on YouTubers en wat zijn het like live van ze sinds deze doen en we hebben een channel met de titel like wat we zeggen Maya zijn opschnappen alle honden so copying up sinds deze tapes snap aber ik vlieg den onkel hier wat van radio hij ophoudt hij heeft van klok 8 tot klok 6 alle dag op van maandag tot zondag so we allemaal wel komen hier ein 10 Jahre zu besehen. Also es hier schon ein Video kann sein, das ist ein freundlicher Mann. So, ja, kommt am hier weil ich besehen und was schaut man jeden interessiert, was immer jeden. Wem immer altmodische Dinge interessieren in Media und so, ja. Und check je mal diese Domgruppe ist. Das ist ein National Pressure Cooker. Ein 18, was ich nicht gekriegt habe, alle nochmal stehen haben, aber check je mal von den Geräten der Hand. Oh, so nice. So very nice. And here's now some kleiner sandwich or some kleiner grill. It is interesting what they manche alles für den have. Look, ice cream makers. Ich sag dessen hier. Ich sag hier laat ein paar andere. Und weit mir mit der Tiet mitnehmen. Noch 7 Jahre, aber met de teats, dus en dan zo echt dan hoe dan ik denk met. These are all clips. Oh, dat zijn clips van hair. Oh, van haar. I don't know what kind of clips. No, dat zijn niet van haar. Nog zo kijk wat die zijn, maar strooms alle honden. En onze mij alles hier dat hier kan man zo schijn zo dus gezien zijn. Hier hebben ze nog maar hier zelfs wat met de teatplate nog maar bezeten voor een opa. Wie wenigstens gleich in dessen zo ja. En daar hebben we alle grote donkgroepes. En een kleinere. Zeer veel alle hebben hier zo. Ja. Een broeden. Een French fries broeden. En planchas. Charve en alle honden. Maar dat is so cute. Een pijploot. Wo een dit beetje rond dat. Toen de pijschaal dat de fan los is. En mij als een. 15 pijzer sterk. Cool. En ploten kan je uitloten en dat zijn we daar nog zeer fan. So. Mal sein. Doch mal dann sehen, ich kann ja hier noch mal einträglich sein. Mal sein benahe. Vielleicht lohnt das. Nicht von dir. Oh, look, Rose, Kendra. Hier haben wir einen sehr schmacker Basket, oder? Oh. Pretty. These are all This is a 7 pound Kaiser. I really love them. I really Bist love du these. Onkel gehen für dir für this one? They're Rachel? teeny 10 tapes. Ja, aber wirst du den Onkel fragen für this one? We're gonna buy these. Please for me. Because I love And this them. is like 70. Den sind extrem cute. Kendra, can you ask the uncle for dir for this one? Mom, can we buy these for me? No. Till vad jankren die da Owen? I really want them. Sock sorters. So soll einer Menge 2 Stramm da streiten kann.
Tim dat einer de Posttop haf und de so onder stop te doen. Du freu daddy. En ik kwam hier om movies te zien wat ik wil en wat je nu wijzen wat ik me alles uitgelezen had. Maar ik had thuis al een natte show, zo ik je wijzen nog wat ik thuis al alles had. We van daar nog bij een grindhuis en geweest han gefahren. Ze hadden hier een zeer fijne grote grindhuis, daar hadden ze een show. Ook daar ze weer rauf hadden nog een dolfe boomzaten en alle honden. So ja, der hat hier een deel dan ook buiten verschiedene steden. Nu regent hier nog schön, während wir hier sind. En nu al niet veel over de handje nu nog. Even though dit nu ook al ganz juli is het nu al. En dan nog hier alle hond smaakt. So, we hadden ons een show. Ik zie dat we die wijzen wat we ons da alles gekauft hadden. So, ik heb een show movies uitgewählt. Mijn kleine jonglich zei Hot Wheels. So, die hadden een Hot Wheels movie. Is dat nog een deel meer? Wat mij zou interesseren, aber Pure Country, ik weet niet of het entweder op moet zijn of ik had het moet zijn. Op een CD en dat was een zeer fijne movie, gelijk zeer. Daddy Daycare. Mij heeft zich dat bekend, maar ik weet niet ganz nee wat dat voor een movie is. Mij heeft zich dat op een fan. Daddy Daycare, het heeft zich wel slecht. En The Fox and the Hound. Dat is van een fox en een hond wat de vriend worden. And Dr. Dolittle. Ik weet niet of je dat op moet zijn gaan, maar hier is nog eind. Ik had 5 van die. Ik wil dus nog zeggen, maar dat ik voor niet rein zijn, dat ga ik van vergeten. Wat zeg ik bij dat zijn? Mij zitten dit zijn krak even rein. Het zijn bij 25 minuten lang. Aber bueno, dat dan bij de sociale zijn, we gaan een billetje nu gekregen. Einer dus zo druk als een verjaardag die aan een woorden daargenomen. So, dit, The Parent Trap, van zwillingen wat zich ving doen en de ouderen 3 topkriegen. Pinocchio, van een held en een jong wat de neus lang was en dat, wanneer leen dat. En mijn man had zich nog sinds dessen gekauft door. Am veel door Evelsen steen, so had zich steen dan nu. En deze is Tim dat renmean, Tim den TV renmean. Mijn man moest er even met een kleine stakje met zijn kaarten Tim wat Tim uren renmean is. Met zijn steen dat hij even den lens renmean voor de TV. En Old Lady in a Shoe. Ik weet niet wat dit van wat zijn, maar mij is het interessant dat je jammer dat lijkt the old lady who lived in a shoe, de oude tante wat in een show leven daar, woonde. So, nog zelfs met dat wat te doen gaan, mij is het dat goed. Home Alone 3, Home Alone Kevin, waar de meeste mensen lijkt gaan Home Alone. En bij wenigstens gleich in de zaal, so die hadden bloos dat draden, hadden die door. Die hadden niet de onder over het draden. En Watch and Learn, Letters, Sounds and Words. Tim leren, Tim lateren en worden lateren ze keren doen. En wat van jullie staan wordt meer aan doen en wieder leren. So, moet zijn wat we ervan worden blijven. En The Little Mermaid, dat tweede. Ik weet niet of je dat aan, de Sirenita. Ariel, anyway. En dit. Van een deel music te met zing. Dit is in Blues Clues, op van de 2000 design die is allemaal design. Nu dessen tijd man van Blues Clues gleich wirklich om ja. Design dessen tijd is ook maar wat fan het voor de kinderen te watchen, maar is allemaal weer het zo fan het. En so ik dacht, ik zag den door, dan weet ik den kijken. En The Rookie, dat is van een baseball game. So, ik dacht, ze willen dat kijken zijn we het gleichen deiden. So, this is Schicht Movies. En dan nog das een rijmjakker, een ranch. En nog een ander toy hadden we van die gekauft. Door. En deze doos weer al zijn wat we gekauft hadden. Aber, ik zag je dat mijn man zijn groot, dat geweer, wat hij gebruikt dat in de TV rein. Ja. Deze heeft hij al gebruikt.
Dan het er is een urenpak aan non. En dan doen spiet aan dukken en dan deed hij geen rein meer. En dan dat toen aanhouden en dat ziel en dat de raag gaan en alles dan. Nou, een paar keer dat het in rein had. So. En nu hebben we dit en dan, wat dat totaal zal zijn. Ik durfte niet meer. Aber hier hat wir sehr vieles. Es ist Barbie and the Nutcracker. Die hat wir all eier. En dit is mijn derde dochter ganz leukste movie dessen tijd. Deze maandag had zich dat baby gestolen. En dan wordt dat baby uitkleven dat. Op, en dan zijn nog een man, den ze de beksen worden nog om 4 gesteckt. Op, maar dat is sehr zum lachen bij die. En ook Barbie and Swan Lake. Cinderella. Het heeft geen duidelijk Cinderella movies. Dit is dat Ever After. Ik leek dit zeer. Het is bij mij in zin wat zeer veel het is. Summer of Monkeys. Deze movies zijn Englische. Maar ik voor mij, ik geloof maar. En ik kan daar leren van alle handen. So. En ik kan van deze zeer veel leren. En wanneer je vindt aan de harten dat je mij leert, je mij kost verstaan met de tijd. Born to be Wild. Ik heb deze nog niet alle gezien. Maar anders ging ze weer in alle weer een paar maanden kijken. En dan voor 6 was ik die kijken deed. Peter Rabbit. The Earthling. Dit is van een man die is levenszoot. En dan moet hij dus een klein jong leren. Wo leven is en wo in even leven moet. En wo in hem leven wiederkomen moet. En währenddessen leert hij wat een vriendschap meint. Wat vriend zijn meint. Ik had dus hier bij een onderstraat geriemd. Dat het een beetje leichter te zijn weer. Maar ik kan ja riemen, je zegt dat onderstraat. Beauty and the Beast. Waar je vielleicht ook kan. She Wore a Yellow Ribbon. Van John Wayne. Dat is een beetje een oud-modeshit movie. Dat is ganz zwart en wit. Dat is niet gekleed. Hier op de cover is het gekleed te zijn. Maar en dat movie is gewoon gekleed te zijn. En van Shirley Temple, Little Princess, heb ik hier bij hem al. Mary Kate and Ashley. Tubby the Tuba. En dit is nog een andere Cinderella movie. Dat is een beetje een Nemo-shit. Wat ook een beetje de Cinderella is. Van de Aschenputtel, of wie dat zegt. So, dit is een beetje Nemo-shit. Dat heeft nog maar een Nemo-shit. Maar ik geloof, dit is toch mijn ganz spaas van een Nemo-shit. Wat er je meer aanduiden. En daar hoorde je ook pas namens aan. Als ik de boezig kijk. Van Winnie the Pooh, voor kleine Kenya. En Chip and Dale. Nuts about Chip and Dale. Dus van die twee. Het zijn een beetje Tom and Jerry fractie movies, maar het is niet Tom and Jerry. Chip and Dale. Wat zijn het nog maar? Ik weet dat ook, maar ja. Nog mal een klik zijn er niet. Wilderness Family. Het is een zeer interessante movie. Het is een beetje zo lang, maar het is van een familie wat in de stad ganz in de wildnis nennt in dat. En wenn de familie ook krank weer en de stad niet zo fijne lof en woed en alles weer. En nu dat in de wildnis nennt En Silverhawks. Dat weet ik niet exact wat het is, maar weer een andere kostje erbij, dat weet ik niet rechtje wat de naam posten deed. Shrek, dit is in Spanisch. En Spider-Man, mijn kleine jonglecht is ja. En nog een Winnie the Pooh, een andere Winnie the Pooh movie, dat heeft geen deel. Bij jaar had ik ook zo veel Barney movies. Power Rangers. Aristocats, dat is van Herr Mietzen allerhand. Dat is einer der Welt, die Mietzen mal voetkletteren, even zieken en kon er niet zo raak. Die komen nog allemaal waar 3. Ninja Turtles en Jesus Design, dat is een plotliedje. Ik had het nog niet gewatcht, mijn man zei, heeft het ik al gewatcht. So ik kan dat niet. Nog een van Power Rangers. Mijn kleine jongen, die lijkt dat op ihrem Sawyer. En The Sandlot, ik weet niet of je dat kan doen, maar ik vind The Sandlot, dat is een zeer interessante movie.
van wie ken je dan baseball spelen. En Barbie, Rapunzel. Ik wonder wat dan hier ben is. Oh, dat zijn zich hilarisch. Dunstan checks in. Dat zo hier aan, dat die hier aan. Da waren ja ohne Doshanden doch. Doch du nennst du nicht so. So, von dessen sind da, der schafft in ein Hotel. Und der wohnt da und dann kommt da eine Jas mit an und der hat sich das mit angeschlägt an einen Suitcase, an einen Kosten. Und der hat die aufgelegt, der soll einmal sagen, stehlen. So, und das kleine Junge, der wartet an, dass du es nicht auf und keiner glaubt den nicht. And Ice Age von der 2002 oder da andere, ich glaube, das ist das erste, da kann dessen noch nicht gesehen. Oder Ice Age Movies hakel gesehen, aber nicht kriegt. Nicht kriegt nur gesehen, wo dessen ist. Ich meine, ich kann ja wahrscheinlich weit noch bei das nicht nehmen. Und Anastasia, das ist von der Mial, der Prinzessin, der Familie, was die ganz angebracht und Luther, dann fängt er noch eine eine Movies fängt er an eine Großmama. In Wirklichkeit like das nicht, aber ab ihrem Leben. Mickey Mouse, Fievel Goes West, Fern Gully 2, das ist von Bitzes Fairies, meine alles gleich in das Säure. Molly Moo Cow Meets the Indians. The Jetsons, the movie. And The Three Stooges. Oh, heb ik niet een wat genoemd? Ik zag er nog een van Three Stooges bij het yard sale. Ik wil me niet nemen. En Snow White, Sneeuwwitje, zo. Ja, über dem, wat leuk je hebben ons wat we watchen. Ja, maar dat ken je eigenlijk niet zo. Er zijn nog een paar meer movies wat me auch jang getreten voor de hand om te kijken, aber ja. Nu wollte mir bis mal am Fantrag lesen. Und einen Shop. Und, meine, vielleicht wollte mir mal einen dort Shop lesen und ja eine Stufen anholen und ich hier so bin. Although, they had, I mean, klar, Shop starten noch ganz up. They had noch zuerst, dass wir ein Fan alle anpassen, die Kinder, die nicht werden einmal bloß umstauben oder irgendwas findet. Ach, bloß hier ist das, dessen Fach oder dessen Fach, wo du kannst und du was tun hast, du was tun hast und du den Fach und du den Fach. Und hier hat ich dem all 4 Klampes und dann du die 3 kleinere Klampes. No, du wollen ja auch nicht anschaffen. Ich komme in een andere shop or een andere beat, ruim me aan de touw, maar ja. En ik heb maar een movie watchen nogmaals. Ik leg dat zeggen, want ik kan je dus dit movie watchen. En dan ik kan op internet zijn en zich de weerwijd wordt van interessant het ontdekken wat en niet vertellen gaan, wat er wel zou zijn. So dan, dat leg ik niet zo uit, want deze story wat kan dat. Interessiert me niet en dat is just kribbelig. En dit is ons TV. Ja, dus het ligt nog zijn dag en die loopt weer aan het tweeën. Wie dem ja alles van Dashki keil naar ons familie. Zes dat ik kreeg weer nog schoot. So dit TV, dit is een fan geroutet. Niet een grillig geroutet, maar een fan geroutet. En so dat wat we ons toen gekauft hadden, dat kon hiervoor de Kassetten spelen en alles. En dan hebben we ons toen nog dit gekauft om de Kassetten te draaien. Dat je die doen kon. En dan tel me aan dat en dan dat die te draaien. En daar vinden dat niet helemaal een tv. En dat kon ook boezje aus de tv. So. Dat is wat we van tv-situatie hebben. I mean, mijn alles de gleichen hebben alle ween. Nog eher Holzkettjes en alle hadden te meer. En de hingen hebben ze ook met verprellt. Aber bueno. Jetzt wat ik mir bin Grünhuis gekauft habe. Ich habe mir diese Plantjes gekauft. Das sagt an Blueberry annual. Aber Blueberries haben ja auch ein bisschen Halt an der Banen staben. Und diese hat nicht so. Mal sehen, was mir das geben wird. Das hat du Blumtjes, so. Wer weiß, wie lange ich warten, was sein krieg, was mir das geben wird. Und ich habe mir da Sonnenblumensuit gekauft. Ein bisschen will noch sein, ein bisschen Sonnenblumen zu waschen. Mal sehen, wie viel die dort. Was die abkommen, ist auch bei 10 Deo. Later, Evelyn, okay. Luther, was Mama die noch haben. Und
Auf Fall versucht. Ich weiß ein kleines Basket, ich will sein, wird schaffen. Ein kleines Basket zu sagen. Nächstes Jahr wollen wir uns gleich mal für die Heine sagen in alle Hand. Evelyn, so grumpy macht wenig sein. Da musst du im Baden gehen. Und die sind auch gemeint. Und dann haben wir uns noch das hier gekauft. Zwei sind Dinge. Und die kann saßen, finde ich, die gestern einsaten. Und die wir mal 19 Päuser stark, so wir kaufen uns zwei sind da. Und hat nicht ein Teil gekauft bei einem kleinen Haus, aber einer braucht nicht alles Geld auf eine steht für einen Tag. Wir hatten uns da vom Jahr erzählt und das alle. Dann haben wir noch ein Teil etwas so, wie den gerade Tag gewasst. Mir bin zufrieden, dass ich hier nicht bin stark, sonst das fängt ja gleich, dass so dieses familiär so viel besser als der andere, so. Ja, wie ich tue vermutlich. So, dann haben wir dort getan, wir von der tätig abgestundet, so wir dann noch mit Großhaven und so steht und wo ich schon mitbringen, wir den nicht alle mitbringen. Ich dachte, wir würden vielleicht alle mitbringen, aber wir haben nicht alle gebracht. Und someday we go to sein, die wir noch kein Grata wissen. Und auch mit den Großhapperkes, den Kleinekes, die würden wir noch wieder wissen, so da war wir dann ein bisschen länger looten und mit Gratra sind, mit mehr Gratra jaft. Und wir haben nicht gut so viel. Wenn wir Dollar waren, de multi-dollar schon behaft bloß. Da waren uns das 3 ganze Multiten reden, wo wir uns von der gebracht haben. Und aber wenn so Suppen irgendwas dann wird ihr so viel wieder reden. Und aber ja. Und dann hat wir von der noch zusammen auf Kausen heute bei einem Baum. Da hat Top gelesen, sonst dort getan. Ich hat von der noch wir waren am 5. Jahr sale und hadden beim Restaurant am Mittag gegessen. Am war ich noch geweest han und am 5. Jahrhuis, dus ik dat den Club da ben ha. En na de switch van dort terugkwam. Het is wel maar wezen wat ik mijn Jahrhuis alles gekauft heb, wat me dat hier aanholen, dat ik dat hier ben kon. Ik dan weer aan de stoel da, en dan kon je het beter wezen. Is middag een beetje lichter ben als een andere stoel. En dan komen de kinderen niet ganz naar die was zo luid aan en dan kon je het beter alle aan vreden. So, ik kom weer op een aanholen, wat je me gekauft had, wat je dat wezen. En dan we nu hier nog voor aankuipen. En doe zo tussen geweest en hier ze bij ons, dus als je dan nog Benito Juarez. Du had ik een van jullie wat mijn video's kijken dat laatst bereizen kunt in de tonte. En that was nice. Irgendwo in de persoon te zijn geweest. Dat je dan ganz goed nog maar irgendwem high zijn kan. En wat jullie vertellen kon, van jullie dat nog hier kon in persoon. Dat je gleich slag. Und so hat du angekauft, schaufst aber vielleicht leicht und Nichtigkeiten wehen. Zu mir wenigstens sehen die meisten Menschen, dass die haben sich davon was von der Sinne, wo die alle eingesendet Feuer haben, alle haben von du kommen sich Fleisch. Mir sind immer das Fleisch, da wird du nicht ganz das reinlichste behandelt, so dann gleich hat mir das Nichtigkeiten. Und dann denkt mir das leider von Saswi kaufen, dort hat ich mir von Saswi geholt, so dort habe ich auch noch von der geholt. En nu dat weer naar thuis dan weer een bekoud mooi. En moet zijn we nog wel alles gedaan kregen van der Bedierbedaks. Nu wenigstens hat mir endlich kod beim Stur wat Marushan gekauft und das habe ich über den bloß Marushan wenn wir über dem also verlut. Ich will das sein ist ein geweest a kid von somebody that the kick off mit einer keine Clock they have einmal will. Bekoud schlecht gleich mit kikkelitbrood. Ik heb dit Johnny al ten draadmoel proefd. En dat lijkt het nu nog niet. En ik kan mijn broodmachine hebben nu met 6 wat drak voor 6 weken. Moet zijn we er wat liggen. Hopelijk heeft dat wenigstens wat ervan. So ik kan mijn broodmachine drak. Ik kon nu niet mijn broodmachine bis omjagen en zijn. Ik wil even schwin kikkelitbroden. En dan wordt er een geven. So...
moet zijn sinds next waar ik werk van Rubio tikkeltjes holen. En aber an geweest, dat wat ze deiden, dat weer mijn business gegaan, dat je schafft gegaan im Januar. Die deiden een wenig meer. Wie man sagt schon, wo wir uns dort mal abgesagt und ihr sagt, oder ihr wisst, was das werden, als einer sich Leute noch mal will, Zeit mehr wird, wenn er da bejankern. Aber das hat nichts getan. Und ja, dann hat er war ein langer Tag, und er sich gehört. Wenn es das vielleicht mit mir auch mit den Kindern auf Dulce hat, eine Movie kicken, muss sein, wo wir in morgen da. Und Leute alles von dir noch. Ach, ich weiß nicht, noch warm an abwaschen, dort kommt ja immer. Wenn er mit einem nicht abwaschen. Mir früher wieder gesagt, nach vielen zu waschen, aber so viel dann, als ich dann, falls ich dann gehen möchte. So, nu nog den outro mehr. Ich werde reden lassen, ich will noch Flur waschen und abwaschen und ich habe es getan kriegen. So fangen als ein so, like, einer kriegt das einmal nicht ganz getan, oder einer kriegt ein getan, nicht das andere, einer kriegt halb getan. Ich habe beides getan kriegen. Geht mir jetzt bei nur klar nicht ein, aber so ist den Tag, aber ich habe Kekflur gewaschen und ich habe abgewaschen gekriegt. So, ja. Jeden einfach in der Video interessiert, I mean, lutschein gehen und subscribe, give ein Like oder ein Comment, was immer ihr für Frauen haben, und sehen wir uns in der nächsten Video. Und yes, meine Haare sind nu gaat het een beetje zo veel donkerder en nou, ik heb me die niet gevolgd. Het is best dat ze zo's er nog luid zo is al. En het ligt alles aan de dag gewoond. Dan zit me nog mes krijgt, dat zou je nog donkerder haha. So, yeah, anyway, bye.